Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en over Israël. Want die twee oorlogen die staan niet los van elkaar. Hoe gek dat misschien ook klinkt, maar ze zijn met elkaar verweven op meerdere vlakken. Dus dat is toch wel iets om even over te hebben. Maar waar ik mee wil beginnen is dat Oekraïne vannacht in Moskou de school voor de hogere officieren heeft geraakt. Die is in brand geschoten. Nou is het even de vraag of het echt heel veel impact heeft. Het is een gebouw wat je dan in de fik vliegt. Dat is dan wel lastig, maar ja, ik verwacht niet dat er veel mensen bij zijn omgekomen, omdat een school natuurlijk 's nachts leeg staat. Maar het is in ieder geval wel een signaal wat je afgeeft. Of het dan echt een impact heeft, dat zullen we moeten zien. Dan die link tussen die oorlog in Israël en de oorlog in Oekraïne. Wat is die link? Nou, die link is er op bijvoorbeeld het vlak dat door de oorlog die Israël nu voert tegen Hezbollah en gaat voeren tegen Iran, moet Amerika kijken waar sturen we onze hulp naartoe? Waar gaan onze raketten en dergelijke naartoe? En Israël is een grotere partner, een belangrijkere partner dan Oekraïne. En waarom dat zo is, ja, dat is mede omdat Oekraïne in de jaren 90 bewust koos voor Rusland als partner. En ja, dat is dan toch een keuze die je toen hebt gemaakt, die je nu wel eventjes niet meer zo heel erg leuk vindt, maar dat speelt wel mee. En Israël is natuurlijk een strategische partner voor de VS en een heel belangrijke, mede omdat Israël heel veel technologie aan het ontwikkelen is, met name op wapengebied. En daar profiteert Amerika dus ook van. Dat is één ding waarom het gelinkt is. De andere is, de dag voordat Iran een aanval met 180 raketten op Israël deed, was er een minister van Rusland in Iran. Iran heeft ongetwijfeld een aantal toezeggingen gekregen van Rusland en heeft dus daarop besloten van, dan kunnen we die aanval op Israël wel gaan inzetten. Nou, wat is er dan vervolgens gebeurd? Israël heeft de luchtmachtbasis in Syrië, de Russische luchtmachtbasis in Syrië aangevallen. Dat is opmerkelijk. Dat zou Israël 2 jaar geleden pertinent niet hebben gedaan, want de meest moderne luchtafweersystemen stonden daar op die luchtmachtbasis en de Russische luchtmacht was daar behoorlijk actief. Gaf dus ook wel aan dat het machtsbeeld daar veranderde. Israël heeft natuurlijk in die regio een enorm machtsvertoon. En nu kwam 2 jaar geleden Rusland daar met al die wapensystemen en al die vliegtuigen. Die situatie is anders geworden. De luchtafweersystemen zijn bijna allemaal terug naar Rusland gegaan, omdat ze moeten worden ingezet ter verdediging van het moederland. En veel van de vliegtuigen zijn ook teruggehaald. Dat maakte dat Israël die luchtmachtbasis kon aanvallen. Maar waarom deed Israël dat? Nou, heel simpel. Er is een vliegtuig daar geland vol met wapens, Russische wapens, voor Hezbollah. En een uur nadat dat vliegtuig is geland, heeft Israël dat vliegveld aangevallen. En waarschijnlijk met de bedoeling, of het gelukt is, dat weet ik niet, maar met de bedoeling om die wapenleverantie ongedaan te maken. En ja, Israël heeft ongetwijfeld spionnen daar op die basis. En die zullen ook ongetwijfeld hebben kunnen aangeven, hier moet je nu gaan raken. En Israël heeft dat gedaan. Israël is dus nu ook in een soort van staat van oorlog met Rusland gekomen. En ik denk terecht, want het is Rusland dat vuurtje aan het stoken is daar rondom Israël. Iran, Hezbollah worden alle twee gesteund door Rusland om Israël maar te raken. Dus ja, nu heeft Israël gezegd van oké, tot hier en niet verder. En nu gaan we die luchtmachtbasis aanvallen. Ik denk dat de Russen niet in staat zijn om die Israëli's tegen te houden als Israël dat verder wil doen. Als Israël die basis wil wegvagen, dan kan dat. En ik denk dat dat signaal met die aanval op dat vliegtuig wel is afgegeven. Dus Rusland is gewaarschuwd. Nou, wanneer verwacht ik dan die aanval van Israël op Iran? Want die gaat komen.
Die 180 raketten die zijn gestuurd, die gaan gebroken worden. Nou, ik denk dat Israël eerst Hezbollah echt afdoende wil afstraffen, dat ze voorlopig niet meer een gevaar voor Israël zullen zijn. Dat betekent dat Zuid-Libanon geschoond moet gaan worden van Hezbollah-strijders. Dat gaat nu gebeuren met het grondoffensief. Het betekent ook dat de Russen echt overtuigd moeten worden, en dat zal gebeuren met wapengeweld, dat ze die steun aan Hezbollah niet verder doorzetten. En dan zal Israël toch echt wel het signaal gaan afgeven naar Rusland van oké, en doe je dat dan wel, blijf je wel steunen, ja, dan zal die luchtmachtbasis van jullie in Syrië een van onze doelen worden. En dat is nu al gebeurd, maar hier was heel duidelijk dat vliegtuig wat binnen is gekomen het doel. Maar het kan ook zijn dat Israël nu zegt van oké, Rusland is onze vijand, dan gaan we dat eventjes aanpakken. Pas daarna verwacht ik dat ze Iran gaan aanpakken. Want Israël wil natuurlijk niet te veel vijanden in één keer moeten bestrijden. Vandaar dat eerst Hamas moest worden aangepakt. Dat is voor het grootste gedeelte wel afgerond. Daar zijn de vliegtuigen die nu nodig zijn om Hezbollah kort te wieken, die zijn daar niet meer nodig in Gaza. Dan zie je dus nu dat Hezbollah wordt aangepakt. Dat een eerste stap is gemaakt om Rusland in ieder geval een signaal te geven. En zodra dan de grondoffensief in Libanon zover is dat ook daar de luchtmacht niet meer volledig nodig is om die zaak af te dekken, ja, dan heeft Israël haar handen vrij om het probleem Iran aan te pakken. En wat gaat er dan in Iran gebeuren? Zoals het er nu uitziet, zal in Iran haar olieindustrie worden aangepakt, omdat dat natuurlijk de drager van de Iraanse economie is. En mogelijk ook dat de elektriciteitsvoorziening in Iran aangepakt gaat worden. Dat is relatief makkelijk, omdat Iran erg veel elektriciteit vanaf een gigantisch grote centrale laat komen. Nou, of dan Israël ook het kernwapenontwikkelingsprogramma van Iran gaat aanpakken, dat weet ik niet. Het zou een hele goede aanleiding zijn om dat te doen. En ik denk dat er meerdere landen zullen zijn, Saoedi-Arabië, ook de Verenigde Staten, ook Europa, die daar eigenlijk helemaal niet zo erg zouden vinden, maar het geeft wel een risico. En nou is de vraag, geeft met name Amerika Israël de toestemming om dat risico aan te gaan? Want je wil in feite geen kernramp veroorzaken. Dus ja, dat is dus eventjes het punt. Maar je wil ook niet dat Iran kernwapens heeft. Want dan gaat de situatie heel anders worden. Want daar waar Rusland zegt, ja, wij zullen daar toch wel voorzichtig mee zijn om kernwapens in te zetten, want we weten dat Amerika dan komt. Daar heb je kans dat bij zo'n regionaal conflict een Iran die een kernwapen naar Israël toe stuurt, dan heb je kans dat Iran denkt, daar komen we wel mee weg. Daar wordt niet de wereld mee vernietigd. Dus vandaar dat een kernwapen in handen van het Iraanse regime een andere situatie is dan een kernwapen in handen van de Russen. Maar ja, goed, dat weten we niet. Dat kunnen we alleen maar gissen. En dat doe ik dan ook. Daar wil ik het bij laten. Vind je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Dat doe je door in te loggen in YouTube en dan te abonneren. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Als je geïnteresseerd bent in beleggen, neem dan een abonnement op de nieuwsbrief gratis op www.beursbox.nl. En ga ook naar www.p2pfinance.nl, want daar bespreek ik een enorm interessante en stabiele vorm van beleggen die al kan vanaf €20. En met name als je nog veel tijd hebt, kan dat interessant zijn. In mijn geval, mijn account verdubbelt iedere 5,2 jaar vanwege het stabiele rendement wat ik haal. Dus heel interessant, www.p2pfinance.nl. Dank voor het kijken. Houdoe!